Zeewier in smoothies, spaghetti van zeewier. En wist je ook dat zeewier een prima vleesvervanger is? Op de Heereskwallen van Hal Larenstein in Ljouwert ziet je studenten hoe wij zeewier broeken kennen. En op de dijk van het Dwarsemmiet litten ze dat zien. Daar staat het te brobbelen. Zeewier. Echt lekker zocht het er nog net uit. Maar is er wel wat van meidje. Ik ben zeewierballetjes aan het maken als vervanging, als vegetarische vervanging voor vlees. En ik ben pasta aan het maken van zeewier. Het is een hele goede bron van eiwitten. En op die manier zou het vlees deels kunnen vangen in het voedingspatroon. Of smoothies met zeewier. Nou, op het moment is er gewoon een heel groot probleem aan voedsel. En dat gaat over de jaren gaat het alleen maar groeien. En daar leren wij op school ook veel over. Dus om hier wat meer ermee kunnen doen lijkt me erg interessant. Nou, het brood lekker zwiert. De kleur is wel wat raar. Verwacht is net dat het zo lekker smaakt. De wereld bestaat voor 70% uit zee. En we halen eigenlijk te weinig eten daaruit. En dat er meer mensen op de wereld komen, dan is het echt wel heel interessant om daar naar te zien. En heeft bijvoorbeeld 100 kilo plankton nodig voor slechts 10 gram tonijn. Dus dat we nog wat leger in die voedselpiramide gaan zitten, dan kunnen we dus wat meer mensen voeden. Maar die 100 kilo, dan maar die 10 gram tonijn. En denk je dat de mensen eraan willen, dat mensen het willen eten? Ik denk dat mensen overal aan willen als het lekker is. En dus vooral de taak om het lekker te maken, om te zorgen dat mensen het kunnen waarderen.